Uit eerder onderzoek werd al duidelijk dat oud-directeur De Vreese via zijn eigen detacheringsbureau To Make Change 2 mensen aan een baan geholpen heeft bij Caparis. Het verhaal gaat dat De Vreese op deze wijze meer mensen aan werk geholpen heeft. Bovendien er nog een aantal zaken die de 8 gemeenten als aandeelhouder net vertrouwen. Reden genoeg voor meer onderzoek. Om gewoon meer boven water te krijgen dan alleen die 2 mensen die in het eerste rapport gesproken hebben over die belangenverstrengeling tussen het bedrijfje To Make Change en Caparis. Nou, en dat is nu niet boven water gekomen, omdat die mensen niet willen praten waar het om gaat. En omdat de boeken van To Make Change gesloten blijven. Daar rint het onderzoek verst. En dus bleven de geruchten hoe de bedrijfsvoering van Caparis voorlopig geruchten. Ja, het enige wat je nu zou kunnen zeggen is stel een strafrechtelijk onderzoek in. En via een strafrechtelijk onderzoek kun je dus het bedrijf dwingen om die boeken te openen. Het probleem is dat de stap naar de rechter een prototiet en yield kost. Verder moeten alle Belutse gemeenten het maar hier wijzen. En dat lijkt een drege klus. Ik kan me ook voorstellen dat ze zeggen gezien de omvang en ook gezien de imagoschade voor Caparis, want ze blijven maar in het nieuws met dit soort berichten, is het misschien ook wel verstandig om het te laten rusten. De heer De Vreese is weg, Caparis maakt een nieuwe start. Het tweede onderzoek van Bing is afgerond en ja, dat is nu echt een politieke vraag die nog overblijft. Voor de SP is het antwoord op die politieke vraag heel duidelijk. En deze meneer laten we zo gaan, die laten we ermee wegkomen. Nou, dat vind ik gewoon, en dat vindt de fractie van de SP gewoon onrechtvaardig. Dat kan niet. En ik vind toch dat wij, ondanks het feit dat het een hele hoop geld misschien gaat kosten, in overweging moeten nemen om daar de gerechtigheid in te zoeken.